Ramlian boodschappen. Dit is de week van kerst. Prettige feestdagen. We gaan even kijken wat gebeurt. Binnenkort komt de jaar 2026 uit. Dus maak je bos nat daarvoor. Oké, a false couple. Few mensen that was in some sort of a relatie met a scorpion of a waterman. Je komt achter dat deze scorpion of deze waterman is a false person. Deze scorpion of waterman was in multiple connection. Okay. Logens and deceptiveness. Verdriet is here for a vrouw. Mensen recognize that a house is need for a vrouw. Mensen have zoveel informatie en nou recognize dat jullie veel mensen gebruiken informatie van iemand on this house of zaken. En mensen nou recognize that a house of a zaak is niet voor jullie veel mensen. Oké, so verdriet. Heel veel communicatie is how mensen recognize dat jullie veel mensen samen met een waterman heeft gelegen en bedrikken over papier, work en mensen recognize. Mensen is nou van op de hoogte. Ik zie dat jullie veel mensen moeten document even teruggeven aan iemand, omdat de document is niet voor jullie. Mensen nou recognize dat waterman probeert jullie Leo's some sort of a new start te geven door te gebruiken de informatie van een standbok dat woont heel lang in Nederlands. Mensen nou recognize dat de waterman gaf jullie Leo's documentatie en informatie van deze standbok die woont in Nederlands voor heel lange tijd. Deze standbok krijgt huge succes. Mensen nou recognize wat een waterman deed. Een waterman gebruikt een standbok person die woont in Nederlands voor heel lange tijd en gaf het aan jullie Leo's on een new start te krijgen. Mensen recognize dat de informatie was niet voor jullie Leo's. Ik kreeg en jullie Leo's krijgt some sort of a eind voor een kreeg van jullie Leo's. Crave en jullie Leo's kunnen in de gevangenis terugkrijgen. Mensen nou komen achter heel veel geheim van een family. Ik kom op als een Leo family, heel veel geheim. Surrounding jullie Leo en een stier. Mensen nou recognize iets over jullie Leo en een stier. En some sort of geheim dat jullie had. Oké. Informatie is nou boven water. Mensen recognize dat jullie veel mensen en je kinderen uit de waarheid niet gesproken over some sort of a documentatie, informatie. Mensen krijgen inzicht dat jullie uit de waarheid niet gesproken. Een ram dat is getrouwd met een kreef, een eind voor je huwelijk, je relatie. This was a karmatic connection. Een eind komt hier voor. Heel veel van jullie dat was in een relatie. Deze relatie komt tot een eind. Heel veel van jullie dat zat in een relatie of woont samen. Het komt tot een eind in de kerstperiode. Oké. Heel veel van jullie willen, especially ram mensen. Ram mensen that was connected with a crave. Mensen al recognize dat jullie ram that was connected with a crave had de waarheid niet gesproken hoe jullie komen aan je geld. Mensen al recognize dat sommige van jullie creëer je wealth over de rok van iemand anders. Dus dat betekent dat jullie ram, dat is getrouwd met een crave, jullie sprak de waarheid niet. De end is hier voor een crave man. Logens en deceptiveness. De contract of a crave man wordt beëindigd. Ja, mensen is nou van op de hoogte over heel veel logens en deceptiveness. Over a crave en jullie ram mensen. Dus jullie ram mensen dat is getrouwd met een crave. Een tweeling komt achter dat jullie sprak de waarheid niet. Moeilijkheid is hier, want ik zie dat jullie ram moet nou iets even gaan doen. Oké? Mensen krijgen inzicht daarop. Heel veel van jullie dat wil terug bij een stierman, especially Leo. Deze stierman is van op de hoogte dat
u en je familie have some sort of a geheim. De steerman gaat richting een maag. Een steerman wil, zeg maar dat this was je sugar daddy. Of iemand die financieel steun je. Deze man is meer focus aan een maagdame. Oké. De einde is eer omdat de waarheid is nou out over jullie boogschutter of Rambly of boogschutter en een waterman. De waarheid is nou out. De eind. Jullie boogschutter gaat beëindigen some sort of a communicatie of beëindigen some sort of a connectie met een waterman. Je gaat niet verder met de waterman. Je wil een nieuw start met iemand anders. Sommige van jullie hebben gezien dat deze man of je partner of whoever deze person is, sprak niet de waarheid. Whoever de man is, de partner is, die sprak niet de waarheid. Oké? Deze person sprak de waarheid niet. Mensen, ja, ik zie family issues komen op. Heel veel van jullie mannen. Als je bent een ram, there's conflicts tussen een kreefman en een stierman, omdat hij wil je contract niet verlengen. Oké, dus ram, zaakman, that have some sort of a zakelijke connection met een stier en een kreef. Deze twee wil de contract of de samenwerking niet verlengen. Heel veel van jullie hebben best wel issues in je relatie. Heel veel issues in je relatie. Oké. Dus, wanneer je komt op met work. Ja, verdriet is hier. Heel veel van jullie Leo's zijn emotional. Omdat jullie Leo's dat je krijgt some sort of geld. Jullie Leo's is nou van op de hoogte dat het geld dat je krijgt is nou, het komt tot een eind. Dus het is zoiets als jullie Leo doet wat, zoiets als je krijgt geld. Mensen nou recognize. Als je bent een Rambly of Boldscott person that apply for it surrounding a rijbewijs of some sort of a iets met een auto. Ja, het is een nee. Dus het kan affect iedereen, omdat het is vertical. Dus het kan affect iedereen. Dus, en ja, dus kom op voor boodschatten mensen. Boodschatten mensen. Some sort of application that jullie boodschatten mensen have, some sort of aanvraag wat jullie boodschatten mensen hebben gedaan. Het is een nee. Mensen nou komen achter dat een stierman helpt mensen valse documentatie, rijbewijs en dat soort van ding onder de tafel. Een stierman is nou gezien de geheim over een stierman en some soort van reisdocumentatie. Mensen krijgen inzicht en nou recognize. Dat is zoiets als deze stierman betaalt voor papier onder de tafel. Ja, dames en heren, ik was niet van op de hoogte dat deze dingen gebeurt in het Nederlands. Ik was gewoon van mijn slag af. Ja. En er is een bepaald mensen die moet echt niet bij jou komen in de buurt en iets mee te maken met je papier en zo. Een maakvrouw is nou van op de hoogte over de samenwerking wat de waterman en een leeuw heeft gedaan. Een maakperson is nou van op de hoogte. Een maak wil geen meer contact met jullie leeuws of boodschatten of leeuws, oké? Een maak recognize dat was leugens. En het heeft mee te maken met een waterman en een leeuw. En maak nou snap wat deze waterman en deze leeuw heeft gedaan. Deze connectie is nou beëindigd. Maar een maag is nou van op de hoogte wat de waterman en de leeuw heeft gedaan.
Ik zie, een maag is zoiets als laat me uit dit. Laat me alsjeblieft hier uit. Dus een maag en een Leo is van op de hoogte wat een waterman en een Leo heeft gedaan. En een maag wil geen connectie met de familie. Is zoiets als deze maag meisje is zoiets als nee, ik moet dit niet. Ik wil het niet. Ik weet nou wat is precies gebeurd. Ik vind het verschrikkelijk. Dus een familie had zoveel geheim. En de geheim van de familie is nou out. En heel veel van jullie dat wil een nieuw start with a stier. Een stier liever met een scorpion of een stier liever met een maag. Een stier wil een relatie workout met een scorpion of een stier zit te focus, misschien is de dokter of misschien het is iemand anders, maar een stier wil geen connectie met de maag, met jullie vuurmensen. Oké, omdat er is zoveel, want zoveel informatie over een stier heeft inzicht over iemand dat is in zijn leven gekomen en een stier wil het niet meer, oké? Dus ik hoop dat dit helpt. Namaste.